De borst- en dikke termoperaties zullen net meer die worden in de Sionsberg in Dokkum. Operaties onder slokterm houden op in het Antonius ziekenhuis in Snits. Alvleesklieroperaties worden net meer uitgevoerd in het MCL Iliaut en blaasoperaties net in Nijsmellingen in Drachten. Er binnen nieuwe normen voor ingewikkelde operaties, maar als doel de kwaliteit te verbeteren. Ze moeten er onder andere een minimum aantal operaties dienen worden, maar dat is net het enigste. Als je hele ingewikkelde operaties moet doen, is het ook nodig dat daar een heel team omheen is dat ook weet hoe ze met die ingewikkeldheid moeten omgaan, met die complexe zorg. En dat je ook de apparatuur hebt die ingeregeld is om die complexe operaties ook goed te kunnen doen. Patiënten kennen voor de operaties nog wel in Orenfrieske ziekenhuizen teruchten. Zorgbelang Friesland schudt het belang van het concentreren van de operaties wel, maar had ik zwaargen. Mensen zijn wel bereid om te reizigen, zo'n 20 kilometer of zo, dat is geen probleem. Maar dan moet ze wel weer zo gauw mogelijk weer om naar dicht bij huis. Dat er echt bezoek komen kan of dat ik weer een huiskist en dat de rest van de zorg ambulant is. En dat is gewoon heen en werk is zo dicht mogelijk bij. Dat is wat wij ook willen. We willen zeg maar, dat jij de beste operatie krijgt bij de beste dokter, zal ik maar zeggen. Maar die nazorg, die kun je gerust in de buurt krijgen bij een streekziekenhuis of bij een streekcentrum. Of hoe dat ook in de toekomst mag gaan heten.